Het voelde niet alleen als een mooie zondag in Mechelen, het klonk ook als een mooie zondag. Wat een fijne dag om te kunnen spelen vandaag, zonder regen. Ja, dat is voor het eerst sinds heel lange tijd. Hè. Dus ja, dat is inderdaad een jouw dag uitgekozen. Heel vroeg. Ja, wat nog tijd, hè? En dat geldt ook voor Lemiers, waar de mensen massaal naar buiten trokken. Ja, eindelijk het mooie weer. Maar het is hartstikke druk. In het Heuvelland is het heel erg druk op dit moment. En ja, wij maken daar heel zeker gebruik van. De hele tijd regen en vies weer. En nou kan je eens eigenlijk zeggen van eens genieten van de zon. Zit je goed in je smeer? Ja, ik smeer me nooit in. Nee. Dat is gevaarlijk wel vandaag, hè? Maar heel gevaarlijk. Ik ben 73 jaar, ik ben nog nooit van brand. Het mooie weer betekent ook weer drukte op de binnenwegen in het Heuvelland. Met een grote scootertocht vandaag en natuurlijk ook motoren die erop uittrekken. Op weg naar Epe vinden we de hogere decibellen, maar ook de mooie klassieke Yamaha's. We rijden eigenlijk elk weekend rijden we normaal rond. Dus we gaan van hier, dan komen we naar Vaals, dan komen we naar Dinant, dan komen we naar daar. En fijn dat het een beetje lekker weer is nu. Ja, dat is prima. Dat hebben we gemist. Ja, dat hebben we gemist. Geen regen, top weer vandaag, helemaal af. Anders dan Valkenburg en Maastricht heeft de horeca in het Heuvelland geen winterseizoen. De uitgaven voor personeel, inkoop en energie moeten terugverdiend worden tussen april en september. 2 maanden van die periode zijn volledig verregend. En de weersomslag is dan ook uitermate welkom. Daar zijn we wel heel blij mee. En blijdschap is er ook bij de toeristen in Mechelen die zich verbazen over de koperen klanken die van het terras blijven rollen. Word je helemaal overdonderd. Ja, dat zijn allemaal vrienden en of collega's van mij die her en der wonen en spelen. En die zich 1 keer in de zoveel tijd treffen om deze muziek te maken. Ja. Beetje zondag in het zuiden vandaag. Ja, dat is denk ik een heel jouw betiteling. Want nu heeft die muziek ook bij, denk ik.